Deze week in Limbourgeois. Een plaquette en een wetenschappelijk boek voor André Rieu. En het Food Truck Festival Trek in Maastricht. De beroemdste inwoner van Maastricht is deze week door het stadsbestuur gehuldigd met een aparte plaquette aan het huis waar hij een groot deel van zijn jeugd heeft doorgebracht. Ik had de indruk dat je dit toch eigenlijk wel heel bijzonder vond. Ja, zeker. Ik was echt ontroerd, want ja, dat hoeven ze niet te doen. Hè. Het is echt, ja, ik was ten eerste, hij kwam 1 oktober ben ik jarig, kwam die in de studio, een volledige verrassing. Ja, toen zei hij dat ze dit gingen maken. De burgemeester. De burgemeester, ja, sorry. Maar als je dan hier staat en het is gebeurd, is het toch, ja. Ja, en dit huis waar je het grootste deel van je jeugd hebt doorgemaakt. Ja, ja. We moeten achter de muziek gaan, hè. Okay. Maar goed. Zullen we dat maar doen? Ja, kom, loop ervoor doen. Op de klanken van het trommel- en klaroenkorps van zijn harmonie Saint-Cécile was er nog een afzakkertje op het terras van Café Chic. Dus dat wordt dan een soort toeristische pelgrimage waarschijnlijk. Nou ja, we hebben wel een plek gezocht waar de Japanners ook makkelijk omheen kunnen staan. Dus het kan een pelgrimageplek worden. Nou, het is sowieso een hele mooie rustieke plek. Zo aan de Jeker, aan het Stadspark. Wat dat betreft denk ik geweldig mooi. Want weet je, het is nu mooi, maar het moet vooral over 50 of over 100 jaar nog steeds een bijzondere plek zijn. En daar leent zich dit zeker voor. Wat stelt het voor? Zo te zien is het stadsplan van het centrum van Maastricht. En hier de naam André Rieu. Wat is precies de gedachte? Nou, de gedachte is gewoon een hele letterlijke verbeelding van wat Rieu voor Maastricht betekent. Hij heeft een stempel op de stad Maastricht gedrukt. En op grond daarvan heb ik gewoon echt de plattegrond van Maastricht in verhoogd relief, in natuursteen, uitgewerkt. En daar pad een stempel opgezet in brons. Dat is echt een stempel, hè? Ja, zoals je vroeger eigenlijk zo'n zegel, van zo'n zegelring. Hè? Ja. En ik heb in het midden de handtekening van Rieu, een verhoogd relief erop gezet. Echt als een soort teken van, ik was hier. Ja. Het is heel simpel wat het voorstelt. Letterlijk, Rieu, de betekenis voor de stad. Internationaal heeft hij Maastricht hartstikke op de kaart gezet. Waar je ook bent, je noemt Maastricht, een ander noemt in het buitenland Rieu. En dat is voor de stad natuurlijk een fantastische reclame. Eerder die dag was er in het museum aan het Vrijthof de uitreiking van het wetenschappelijk boek over André Rieu. Een studie naar het succes van de Maastrichtse muzikus. Wat is eigenlijk de belangrijkste conclusie? Waarom heeft hij zoveel succes? Ik denk dat één belangrijke conclusie is dat hij de emotie terugbrengt in de muziek. En de klassieke muziek heeft zich helemaal de hoek ingeschilderd. Die is helemaal verstijfd. Hè? Er is nu een congres in Rotterdam gaande waar 1000 mensen uit de klassieke muziek onder de titel Classical Next praten over hoe krijgen we de klassieke muziek weer tot leven. Namelijk dat jonge mensen het leuk vinden, dat het weer leeft, dat het weer democratisch is. Dat het niet alleen maar heel erg moeilijk en deftig is. Dus Rieu loopt hierin voorop. En vooral dat hij de emotie terugbrengt. En is het niet ook zo dat hij gewoon zelf heel veel plezier erin heeft om op het podium te staan? Jazeker, dat spat er vanaf. We hebben ook ontdekt dat zijn muzici spelen vrijwel alles uit het hoofd. En dat is een oude manier van musiceren ook weer. Waarbij de muzikanten zelf heel veel mogen doen. En veel contact met het publiek hebben.
Dus die communicatie, dat is alles, hè? Dat is het sleutelwoord. Het idee aan zich was voor u niet een verrassing? Was geen verrassing, juist omdat ik weet dat in de faculteit waar Maaike Meijer werkt ook een groep is die veel aandacht heeft voor regionale activiteiten, regionale cultuur. We hebben ook een hoogleraar voor Limburgse taal en cultuur. Daarom was het voor ons logisch om Rieu heeft toch ook in relatie met de universiteit, dat zie ik altijd als ik naar het buitenland ben. Dat als ik zeg ik kom uit Maastricht, dan kennen ze het verdrag van Maastricht, de Universiteit van Maastricht en André Rieu. En volgend jaar is er de film. Hartelijk dank voor jullie mee. Ik zei net tegen Maaike, je hebt bijna een half uur gepraat, maar je had na 1 minuut kunnen ophouden. Omdat je in de eerste minuut de essentie zei waar het bij mij om gaat. Ze had het over oudbolliger dan oudbollig over de wals. En dat is de essentie. Een wals is niet oudbollig. Kijk, je kunt spelen ja, da, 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 jam, jam. Dan is het... maar je kunt ook spelen da, di, da, da. En dan zie je, als je dat doet, een heel publiek meteen het hele vrijdag gaat op en neer. Waar ik dat ook ter wereld doe. Ik bedoel, ik zat in het LSO en dan... Oh ja, we hebben nog 3 minuten. Laten we even die Strausswals doen. En dat maakte mij altijd zo kwaad. Daar gaat het om. Je moet geen onderscheid in muziek maken. Je moet ook geen onderscheid des persoons maken in het leven. Je moet gewoon respect voor alles en iedereen hebben. En zo moet je leven en zo moet je muziek maken. Ik voel me zeer vereerd. Normaal moet je 200 jaar dood zijn om wetenschappelijk bestudeerd te worden. Je mag het bij leven en welzijn meemaken. Nu al meemaken, dus dat vind ik heel leuk. Maar het doet mij wel helemaal niks. Ik ga gewoon door en mooi wel fijn muziek maken. Welkom. Hi. Goed je er bent. Welkom. Dit weekende was er in het Stadspark in Maastricht het zogeheten Food Truck Festival Trek. Een hippe variant op het evenement. Dit festival, wat is eigenlijk de basis? Het idee dat iedereen op een wagen staat? Of is ook het idee daarachter een beetje het biologische, het alternatieve zou ik bijna zeggen? Ja, nou van alles een beetje. Dus je moet het eigenlijk zien als een festival eten en drinken, live muziek. En wat we eigenlijk combineren met een podium voor lokaal en regionaal talent. Dus mensen die uit Limburg kwamen konden zich opgeven. Het is eigenlijk het festival van meneer de burgemeester. Die heeft een strenge selectie gedaan omtrent zijn burgemeesterskamer. Waar we een podium hebben waar mensen dus kunnen laten zien wat ze heel goed kunnen. Of dat nou dichten is of schrijven of singer-songwriters. Die zullen allemaal hier optreden en die kunnen hun eerste stappen maken in de name of fame als het ware. Ja, dus u gaat eigenlijk over het culturele gedeelte. Ja, eigenlijk al het creatieve. En inderdaad het hoofdpodium. Dit jaar ook voor het eerst een openluchttheater erbij. En daar gewoon leuke kleine creatieve dingen aan. Mensen die eigenlijk laagdrempelig willen beginnen, maar wel kwalitatief echt supergoed zijn. En ook eigenlijk heel regionaal. Dus we proberen zoveel mogelijk dat talent eruit te pikken, zodat we een podium krijgen waar ook een hele grote schare mensen gewoon op afkomt. Dat bio, dat zat er vanaf het begin in, of dat hebben jullie meegepikt? Of? Ja, er zijn er veel die biologisch koken. Bijvoorbeeld al onze frisdranken zijn biologisch die wij schenken. Maar ja, kijk, er is een soort tendens gaande dat de mensen gewoon veel aandacht schenken aan eten, veel erover willen weten. Ik vertelde ook laatst tegen iemand, ja kijk, zoals 5 jaar geleden een kop koffie, ergens in de horeca als je die bestelde, dan kreeg je die toch echt met een drukje op de knop. En als je tegenwoordig een kop koffie ergens bestelt, dan merk je ook dat er veel aandacht aan besteed wordt. En het is ceremonie. Ja, zeker. Ze kunnen het zo mooi maken als u zelf wil. Maar goed, je merkt gewoon dat mensen het fijn vinden om te weten waar het eten vandaan komt, wat voor soort eten het is. En als je dan ook nog op een hele leuke manier kan zien hoe het geprepareerd wordt, dan is dat natuurlijk fantastisch. En als jullie het Maastrichtse publiek hebben kunnen verleiden, dan komen jullie volgend jaar terug? Dat denk ik. Maar dat laten we echt van het Maastrichtse publiek afhangen. Dank je wel hoor. Laat het u smaken. Dank je vriendelijk.
We gaan eens even kijken. Een culinair verantwoorde kroket. Dus met eend en truffel. En een sausje. Ik proef een beetje truffel. Niet zo heel veel, maar toch een beetje. Ja. Het is meer dan een gewone kroket, dat is waar. Ja, proficiat. Het is een echte bruiloft of het is of een onderdeel van het theater? Het is echt. Nee, het is Jullie zijn echt getrouwd? We zijn echt net getrouwd. Proficiat. Ja, bedankt. Dankjewel. Het is een compleet gerecht. En u krijgt dit krijgt u lekker te eten. Nou, dat is lekker. Ja? Complimenten. Dat is goed. En hier kennen ze tot nu toe alleen het proevenement, ken je dat? Ja, een beetje, maar ja, jullie kennen allemaal meer van, toch? Ja, dat kennen jullie wel. Dat kennen we wel, ja. Ja, dit is heel anders. Hè? Ja, dit is... Een beetje hipper. Dit is wat hipper. Sweet apple every day. All doctors used to say, but none of them make no money that way. 7 apples in a week. Dit lijkt een glas, maar is plastic. Drinkt toch heel apart. En de wijn is ook nog goed. Zo, en dit is het dessert voor vandaag. Een biologische suikerspin. Daar gaan we.